Goeie. Goedemiddag. Wat ben je onderweg? Nou, niks meer eigenlijk. Oh, We zijn net klaar. We hebben de lift ingebouwd vandaag. een lift ingebouwd? Ja, een thuislift. Oké. Wil je hem even zien? Nou, graag. Ik zal even de deur los doen. Zien we even. Goeiedag. Hey, hallo. Goeie. Goeie. Ja, we vragen eens even nou wat je onderweg in, wat je onderweg in. Nou, niet veel soeps eigenlijk. Nee. Maar jouw man die wordt de lift heen zitten. Oh, zo'n fiets. Ja, we hebben net een lift. Voor zo'n klein landhuisje hebben wij een lift. Zo, Ja, met mijn medisch verleden is het beter dat ik met de trap naar beneden ga. oké. Ja, met de lift naar beneden ga. De Ja. trap was gevaarlijk. Oh ja. Zwakke knieën, een beetje een slecht zicht. Dus ik ben de diepte en alles kwijt. Dus dan is een lift heel handig. Juist hem. Ja, Ja. dus. Je kunt zich zo omdraaien. Ziet u zo kunt u naar binnen lopen voor de lift. Nou, dan gaan we dat eens even leven. Nou, dat is grappig. Ja. Met maar heen. Hier, Ja, gewoon hier naar binnen. ja. Hij is vandaag net gereed gekomen helemaal. Zo allemaal magisch, hé. Ja. Net even een traplift, maar gewoon echt een Ja, liftlift. er is een echte lift in. Ja. Traplift kon hier niet, want het was te klein voor. Zullen we hem even testen? Ja, dat kan. zeker. Lukt het zo? Nou, wat kennen? Maar kennen we ook qua gewicht? Als je draaien en de camera? Ja, zeker, dat lukt wel. Oké. Ja. Moet je eerst naar beneden heen. Eerst naar beneden. Eerst hem. Oh, wacht. Ja. Heel hoog. Nou, daar gaat hij. Goeie. Nou zitten we dus een verdieping lager Ja. in de kamer. In de boven is het een hele hoogte. En wat, dit is jouw hobbykelder? Ja, dit is onze onder souterrain helemaal. De slaapkamer zit achter en de wasgelegenheid zit hier beneden. Oké. Dus, ja. Ja. We gaan nou naar boven toe. Ja. Daar is het schoon mee. Ja, maar nou. Ja. Ja, maar. Het is nog een bouwplaats. Ja. Ja, dus zodoende is hierheen gekomen helemaal. Jongen, jongen. Ja. En hier komen we nu meer, want we hebben een mooi uitzicht op Tjeukenmeer zo naar buiten. Oh ja. Dus zodoende vanwege de vrouw en het uitzicht en hierboven komen we weer. Ja. Nou, machtig. Ja,